Landschap.nl is al 25 jaar beneficiënt van de Nationale Postcode Loterij. En daar zijn we ontzettend blij mee. Want dankzij de deelnemers aan de loterij kunnen onze provinciale organisaties de prachtigste projecten realiseren in natuur en landschap. Met de inzet van vele duizenden vrijwilligers en voor iedereen in Nederland. Dankzij jullie bijdrage kunnen we gebieden als deze aankopen en voor altijd veiligstellen. Nou, we zijn ontzettend blij met het geld wat we van de Postcode Loterij gekregen hebben, van de deelnemers natuurlijk. Zodat we op deze manier het Roodbaardpark hier in Assen hebben kunnen herstellen. En met heel veel vrijwilligers die ontzettend hard gewerkt hebben en met Dolmans, een bedrijf wat een grotere dingen heeft gedaan, realiseren we nu een heel erg mooi park voor het ziekenhuis in Assen. En daar zijn we heel blij mee. Hartelijk dank Nationale Postcode Loterij en alle deelnemers. Dankzij jullie bijdrage hebben we dit bezoekerscentrum in het Reitdiep kunnen realiseren en hebben we het gebied optimaal kunnen inrichten voor de weidevogels. Dankzij de deelnemers van de Postcode Loterij kunnen we op dit strand en langs de rest van de Nederlandse kust samenwerken aan het project Het Groene Strand. Daarmee creëren we meer ruimte voor natuur op het strand en leuke manieren voor mensen om daar weer van te genieten. Dankzij de Nationale Postcode Loterij en de provincie Noord-Brabant hebben we een bijzonder project kunnen realiseren op Fort Giezen. Dit fort is gebouwd in 1879 en is een rijksmonument en onderdeel van de nieuwe Hollandse waterlinie. We hebben het fort grondig kunnen restaureren, waardoor iedereen er weer jarenlang van kan genieten. Dankzij jullie bijdrage kunnen we dit jaar 7 nieuwe klompenpaden ontwikkelen in het Gelderse boerenland. Samen met vrijwilligers werken we aan de waardering en de beleving van ons karakteristieke landschap. Dankzij de Nationale Postcode Loterij hebben wij de Europese rivierkever kunnen redden. Door een kweekprogramma hebben we op verschillende locaties kreeften uit kunnen zetten. Bedankt allemaal! Wij zijn blij dat we dankzij de deelnemers aan de Nationale Postcode Loterij een van de hoogtepunten van ons 25 jaar beneficiëntschap hebben kunnen realiseren. Namelijk het unieke kustlab in Zeeland. We zijn trots op dit initiatief dat laat zien dat natuur goed samengaat met economie, recreatie en kustveiligheid. Dankzij de deelnemers van de Nationale Postcode Loterij kunnen wij oude fruitboomgaarden behouden. Deze cultuurhistorische plekken zijn goed voor de biodiversiteit en het fruit is heerlijk voor de bewoners. Dankzij de bijdrage van de Postcode Loterij kan Landschap Erfgoed Utrecht zich samen met al deze vrijwilligers inzetten voor het beheer en behoud van ons landschap en erfgoed. Dank jullie wel, ook namens de vrijwilligers. Dankzij de Nationale Postcode Loterij kunnen wij allerlei mooie plekken in Drenthe in stand houden. Zoals dit prachtige landgoed Oversingel in Assen met het hele mooie landhuis. Dank je wel daarvoor. Wij zijn dankbaar dat we jaarlijks jong en oud kunnen uitnodigen voor de Week van het Landschap. Tijdens deze week laten we onze organisatie in de provincie zien hoe mooi en leuk de natuur dicht bij huis is. Dit doen ze door het organiseren van excursies, wandelroutes en activiteiten. Deelnemers van de Postcode Loterij bedankt. Hierachter komt straks het gat in de dijk waarbij de vissen vanuit de Waddenzee het IJsselmeer vrij kunnen in- en uitzwemmen. Dat vinden we als Friese Keer erg belangrijk, omdat we ook langs de Friese IJsselmeerkust en in de Friese wateren bouwen aan een gezonde en natuurlijke onderwaterwereld. Dat versterkt enorm de biodiversiteit in en om het water. En samen met de initiatiefnemers en met steun van de Nationale Postcode Loterij zijn we onwijs trots dat we kunnen werken aan zo'n bijzonder en fantastisch project. We zijn blij met de bijdrage van de Nationale Postcode Loterij voor de interessante projecten die we hier uitvoeren. We staan hier in de vogelakker die ingezaaid is in het kader van het agrarisch natuurbeheer, waar we onderzoek doen naar de broedvogels en de insecten die hier voorkomen. Wij als landschapsbeheer zijn er heel blij mee dat we dit werk kunnen doen. Ik ben dankbaar dat wij dankzij de deelnemers van de Postcode Loterij de bijen weer kunnen laten zoomen in Overijssel. Of het nu de akkerranden zijn of het bijenproject. Allemaal heel veel dank voor jullie steun. Dankzij jullie steun hebben wij als Landschapsbeheer Zeeland door heel de provincie een wandelnetwerk aan kunnen leggen, wat we samen met vrijwilligers en landeigenaren onderhouden. Hierdoor is het landschap nog toegankelijker geworden voor iedereen. Ik ben 25 jaar en toen ik 25 jaar geleden geboren ben, was de Maascorridor nog akkers en weilanden. Dankzij steun van de Postcode Loterij heeft het Limburgs landschap weer prachtige stadsnatuur kunnen ontwikkelen, waarbij hoogwaterbescherming en recreatie hand in hand gaan. En dat midden in de stad. Wat wil een mens nog meer? Postcode Loterij, bedankt!
Deelnemers aan de Postcode Loterij, hartelijk bedankt voor jullie bijdrage. Dankzij jullie inzet en steun kunnen wij al jaren de mooiste gebieden in Flevoland beheren en toegankelijk houden voor recreanten. Dankzij de deelnemers van de Postcode Loterij kunnen Natuur- en Milieufederaties en Landschap NL aan de slag met Plan Boom. Samen planten we maar liefst 10 miljoen bomen. Voor meer biodiversiteit, een gezondere leefomgeving en een beter klimaat. Voor een nog mooier Nederland. Deelnemers, bedankt! De boerenerven en hun erfsingels zijn beeldbepalend voor Flevoland. Mede door de Postcode Loterij kunnen wij agrarisch helpen deze te herstellen en te behouden. Wij zijn blij dat we ons al jaren mogen inzetten voor wilde bijen. Dankzij jullie bijdrage kunnen we bijvoorbeeld bijvriendelijke bloemen planten en samen met jullie tellen voor onderzoek. Want in 2020 hebben maar liefst met 10.000 mensen 200.000 bijen geteld. Bedankt! Dankzij de deelnemers aan de Postcode Loterij kunnen wij al 21 jaar de Natuurwerkdag organiseren. En daar zijn we super blij mee. Want niet alleen krijgt de natuur dan een opfrisbeurt, maar ook nog eens 15.000 mensen hebben een hele mooie natuurervaring op die dag. Dus bedankt! Namens de Tapuit hier in de Helderse Duinen wil ik alle deelnemers aan de Nationale Postcode Loterij bedanken. Want door jullie bijdrage zijn wij in staat om een van hun laatste broedgebieden zodanig te beheren en te beschermen, zodat we dit unieke soort voor Nederland kunnen behouden. Mede dankzij jullie bijdrage konden we ons bezoekerscentrum in Rokkanje een complete make-over geven. Met onder andere een interactieve tentoonstelling over de duinen van Oostvoorne. Een prachtig gebied met een verrassende biodiversiteit. Dank jullie wel. Dankzij jullie bijdrage aan de Nationale Postcode Loterij hebben wij, Stichting Het Zeeuwse Landschap, in het gebied hier de Slikken van de Heen op Tolen wiescenten uit kunnen zetten. Deze zwaar bedreigde diersoort heeft nu een extra leefgebied in Nederland.